Wetenschap en de dood. De Universiteit van Nederland brengt elke dag een verhaal van een wetenschapper. In Vlaanderen hebben we een gelijkaardig initiatief. Universiteit van Vlaanderen. Zeer interessant, zoek het zeker op. Maar, tot mijn ontsteltenis, heb ik 1 aflevering gevonden die echt niet wetenschappelijk is. Het is zelfs anti-wetenschap. In de aflevering Bestaan bijna doodervaringen brengt Herman de Recht een betoog. Hij is professor, filosoof, wetenschapsfilosoof en zelfs verschillende keren uitgeroepen tot beste universitaire docent van Tilburg University. Hij begint met het verhaal van zijn tante die een bijna doodervaring heeft meegemaakt. Een trucje, want zo trekt hij de mensen die geloven in bijna doodervaringen mee in zijn verhaal. Was hij begonnen met de conclusie, dan waren die al lang afgehaakt, want eigen aan de mens, we horen graag onze eigen mening bevestigd. Hij erkent, een bijna doodervaring is een bijzondere ervaring. Maar hij zegt wel... Je was niet dood? Je was bijna dood? Dat is een bewering van de Recht. Niet bewezen. Dan haalt hij Pim van Lommel aan. Pim van Lommel is cardioloog, ondertussen 81 jaar. Tijdens zijn loopbaan heeft hij het verschijnsel bestudeerd. Zijn onderzoek is in The Lancet verschenen, een gerenommeerd tijdschrift. The Lancet is een super gerenommeerd medisch tijdschrift. Als je daarin publiceert, dan heb je het gemaakt. En dan zie je dat de Recht precies doet wat veel mensen deden toen ze voor het eerst hoorden van Darwin dat wij familie van de apen zijn. Wat Pim van Lommel suggereert is eigenlijk iets wat ingaat tegen alles wat we weten. Alles wat we denken te weten. Dat gebeurt continu in de wetenschap. Dat maakt wetenschap net zo boeiend. Het verbreedt ons inzicht. Waarover gaat het? Namelijk dat je een helder bewustzijn kunt hebben, terwijl je hersenen helemaal niet actief zijn. Hij heeft het dan over een heel straffe vaststelling die Pim van Lommel heeft gedaan. Dat is maar 1 keer gebeurd. En als het maar 1 keer gebeurt, dan telt het niet. Ik ben wetenschapper en jij niet. Nee. Zo gaat professor de Recht eigenlijk verder. Dat is niet wetenschappelijk. Een echte wetenschapper, die gaat toch op zoek of het nog voorvalt. Met een open en een nieuwsgierige geest. Hierover wil je toch echt meer weten. Wij zijn serieuze wetenschappers. Een echte wetenschapper vertrekt van waarnemingen. Het verhaal van zijn tante gebruikt hij niet als waarneming. Enkel zoekt hij argumenten om zijn onbewezen stelling te bewijzen. Namelijk, het is allemaal fantasie. Niet bewezen. Bijna doodervaringen zijn ongelooflijke, levendige hallucinaties. Niet bewezen. In de aankondiging op YouTube schrijven ze dat rokerig wetenschappelijk schijngebied. Dat is bevooroordeeld. Niet wetenschappelijk. Hij legt uit dat hij heeft meegewerkt aan een experiment. Een experiment dat moet bewijzen dat Pim van Lommel ongelijk heeft. Hij wil de kijker doen geloven dat het resultaat van zijn experiment bewijst dat Pim van Lommel ongelijk heeft. Probleem. Zijn experiment bewijst dat niet. En hij zou dat moeten weten. En hij zou dat ook moeten zeggen. Wij zijn serieuze wetenschappers. Zijn houding is niet kritisch. We hebben 25 eeuwen nagedacht, vanaf Plato en Aristoteles tot nu. Ronduit arrogant. Wat de Recht precies gelooft, dat is niet belangrijk. We hebben tenslotte alle visies en alle opinies nodig. Hoe het leven en dood in elkaar zitten, dat weet niemand. Op dit ogenblik zijn we kwantummechanica en relativiteitstheorie nog volop aan het studeren. We zitten nog niet eens in de kleuterklas. Misschien heeft hij ergens wel gelijk, maar dat hij die verhalen probeert tegen te houden, dat is wel erg. En wel om 3 redenen. Voor veel mensen die een bijna doodervaring hebben meegemaakt, is dit een overweldigende ervaring. Ze hebben nood om erover te praten. Maar bij hun arts horen ze niet veel gehoor vaak, of krijgen ze een doorverwijzing naar een psychiater. En thuis hebben ze ook nood om erover te praten, over die bijna traumatische ervaring. Maar daar horen ze vaak, stop met die zever. Het fenomeen is nog veel te onbekend in onze samenleving, alhoewel het heel vaak voorkomt. Anderzijds, de verhalen die bijna doodervaarders brengen, zijn verhalen van verbondenheid. Maar misschien heeft de Recht het volgende verstaan.
Er is een God. En gij zult elke week naar de mis gaan. En gij zult waanzinnige kathedralen voor mij bouwen. En al uw geld afgeven. En buigen voor mij. Maar de verhalen die zij brengen zijn helemaal anders. Het zijn verhalen van liefde en hoop. Voor als we sterven. Maar ook voor tijdens ons leven. Ten derde, tijdens de coronapandemie waren er mensen die niet in de wetenschap geloofden. Als ik het betoog hoor van de recht, dan hoor ik geen verhaal van wetenschap dat gebaseerd is op feiten. Hij lijkt te illustreren dat wetenschap gebaseerd is op meningen. Voor mensen die wetenschap dichter willen brengen bij mensen, is dit geen goede zaak. Ik heb heel lang getwijfeld om deze video te maken, maar ik heb het toch gedaan. Na heel wat gesprekken met wetenschappers, professoren en onderzoekers.